Wij hadden een paar keer ontzettend was bij de hoeken, maar dat werd gevaarlijk. Omdat de bussen en de deksels zouden dik op stuiteren koeien en het zien een auto aan knallen. En dat is eigenlijk ook net zo handig en het weer wat te loerd voor de jeugd en wat voor de ouderen. En het weer wat te gevaarlijk daar. Maar ben je wel blij met dit plak? Nou, als ik heel eerlijk ben, ik vind het wel leuk. Vorig jaar hadden we er ook heel veel plezier in gewoon. En hadden wij er ook heel veel kracht en energie in zetten. En dat weer best slagen. Maar hoe zou ze liever wat ouder hebben hierbij? Ja, ik wil er wat een ouder groep, want je wat nou ongeveer achter me zit. Nou, dat is nog maar een licht ploegje voor het ouderen. Maar die had er echt geen zin meer in om te zitten en zo.